geweest heb. En ik ben nog weg van druk geweest. Oh nee, druk van weg geweest. We gaan vandaag pizza-hoorntjes maken. Dat doen we in een wrap. Wat hebben we allemaal nodig? Oregano en prikkeltjes. Een knieplank en een mes. Kaas. Lekkere kleine weesjes. Ham, blokjes, wraps en mozzarella. En natuurlijk pizzasaus. Goed, we gaan beginnen. Snij wraps in halven. Van de wraps maak ik hoorntjes. Die zet ik op een reuzenke op de pot. Zo, die gaan nu in de oven. Een paar minuutjes wachten, maar niet te lang. Zo, ik heb de pizza-hoorntjes al uit de oven gehaald. En dit is het eind toen ze uit de oven kwamen. En nu ga ik ze vullen met pizzasaus. Nu doe ik een servet geraspte kaas in. Dan gaat salami of ham. Dan nog het meer geraspte kaas. Dan een bulk mozzarella. Nog het lekkere ham. Dan deze nog een bulk mozzarella. En de rest vullen met geraspte kaas. Als laatste door oregano. Dan zet ze de hoorntjes recht in het rooster. Deze gaan we ook in de oven. Zo, de eerste lijn is uit de oven. En we gaan nu eens lekker kregen. Heerlijk. Vergeet niet de prikker er goed te halen. De rest zit hier nu in de oven. Dus ik zeg alvast tot de volgende keer.